ondernemen. Je kunt er niet jong genoeg mee beginnen. Vaak hebben kinderen al vroeg een passie, maar weten ze nog niet dat je hier ook geld mee kunt verdienen. Bij Startup Nijmegen worden deze kinderen nu meegenomen in het ondernemerschap en zien zij zelf hoe ze een bedrijfje kunnen starten. We beginnen dus echt bij het begin. Dus mochten ze een passie hebben of iets wat ze heel leuk vinden, dan gaan we kijken naar wat kan je daarmee. Heb je een leuke bedrijfsidee of gaan we er samen in ieder geval iets over nadenken. En dan vervolgens beginnen we met het bedenken van wie is je doelgroep dan? Hoe bereik je ze? Via social media? Wil je een product aanbieden? Wil je een service aanbieden? En zo gaan we eigenlijk een heel bedrijfsplannetje opzetten met ze. Ik wil bijles gaan geven. En vooral voor vanaf groep 6. En daaronder? Ik verkoop kleding en truien en t-shirtjes met opdruk erop. En dit is een van. En ik druk mijn kunst erop. Mijn crafty kunst. Kinderen kennen vaak voor de hand liggende beroepen. Zoals leerkracht, brandweerman of bijvoorbeeld dokter. Bij Startup Junior willen ze dat kinderen leren dat je ook ondernemer kan worden. We vinden het superbelangrijk dat kids in ieder geval weten dat je iets kan doen met je passie. Dus waarin sommige scholen daar ook echt iets mee doen, wordt er ook wel op andere scholen wel weinig aandacht aan gegeven. Het feit dat je later als je groot bent ook gewoon iets kan doen wat je super vet vindt nu. Een hobby of iets eerder gewoon, stel je voor je vindt het leuk om mensen te helpen. Om dat te stimuleren bij de kinderen. Ik deed heel veel skaten en crafty, maar legaal bij die muren. En ik wou wel dat meer mensen mijn kunst zien. Dus ik wou het gewoon op kleding drukken, zodat ik het dan kan verkopen. Dus dan verkoop ik in principe mijn kunst. Ik ben zelf overgehaald, waardoor ik sneller denk. En ik weet al aardig veel, waardoor ik dus eigenlijk wel alvast meer weet. En het allerbelangrijkste is dat ze weten dat het kan en dat ze dat meenemen later. En ook dat stukje creativiteit. Dus gewoon denken van, ik heb een leuk idee. Hoe zou ik daar geld mee kunnen verdienen? En dan kan je eigenlijk alle kanten op. Maar willen ze later ook echt ondernemer worden? Ja. Je verdient er geld mee. Je hebt je eigen bedrijf. Dus dan kan je ook alles zelf verzinnen en doen wat je eigenlijk zelf leuk vindt. Ik hoop het wel. Maar het is wel een groot risico, zeg maar. Maar het liefst hoop ik wel dat ik daar gewoon rijk mee kan worden later.